Hallo Jock. Hallo. Hey, jij gaat hier zo meteen een proeverij geven. We zijn nog alles aan het greep maken. Jij zit nu nog aan de koffie. Zonder kilt, hè? Want het zou toch te gek voor woorden zijn als ik dan een Schotland met Volendammer kostuum jenever in zou schenken, hè? Dat zou echt absurd zijn. Ja, maar jij bent geen Volendammer. Nee, en de Nederlanders die met kilts rondlopen zijn ook geen Schotten. Dat zijn mannen met rokken aan, oftewel travestieten. Ik ben een Schot en ik draag ook geen kilt. Het voegt niks toe. Maar ik zeg dus al jaren iets verkeerd. Ik verkoop al jaren Broek Ladditch. Maar dat heet, zo heet het niet volgens nee, jou. Nee, het heet Brug Laddie. Brug Laddie. Zeg het nog eens. Brug Laddie. Brug Laddie, ja. Oké. Okay. En kun je ook nog even uitleggen voor de leken onder ons wat het betekent? Het betekent een beek wat uitkomt bij de zee. En dat is het? Dat is het. Oké. Okay. Kom goed uit, want ik heb namelijk glaasjes gebruikt. Wat staat erop? Kan je het zien? Whisky by the sea. Heel mooi. Ja, dat komt vandaan, hè? Heel mooi. Glaasjes die in tulpvormige glaasjes zijn altijd het beste om whisky het beste te nozen. Want je kan je neus goed inkrijgen en het leidt het allemaal naar je schnozola toe, hè? Naar je wat? Je schnozola, dat is Jiddisch voor neus. Dat leidt het mooi naar je huis. Van die tumblers, dat is voor Amerikanen die niets beters weten. Ja, die gewoon water erin mikken. Ja, in grote en ijs, nog en cola, nog erger. Foei, foei, foei. Foei, foei. Hey, wij drinken nog even koffie. Echt wel. Ja.